De Nederlandse omroepwereld heeft afscheid moeten nemen van Alice Oppenheim, een vrouw die gedurende meerdere decennia een herkenbaar en betekenisvol plaats innam binnen de televisie, radio en journalistiek. De voormalige AVRO-omroepster en journalist overleed zaterdag op 86-jarige leeftijd. Haar dochter Heleen Minderaa bevestigde het overleden zondag namens de familie aan het ANP. Met haar dood werd wezend niet alleen een bekend gezicht uit de geschiedenis van de Nederlandse televisie, maar ook een mediavrouw die symbool stond voor zelfstandigheid, nieuwsgierigheid en vrouwelijke emancipatie. Voor een oudere generatie televisiekijkers was Alice Oppenheim een vertrouwd verschijning. In een tijd waarin het televisielandschap nog overzichtelijk was en omroepsters dagelijks bij mensen thuis in de huiskamer verschenen, behoorde zich tot de vrouwen die een omroep letterlijk een gezicht gaven. Met haar rustige uitstraling, duidelijke stem en professioneel houding begeleidde zich de kijkers door het programma aanbod. Achter dat verzorgde en beheerste televisiebeeld schuilde echter een vrouw die zich niet gemakkelijk liet vastleggen in de verwachtingen die de maatschappij destijds aan vrouwen oplegde. In de verklaring van haar dochter komt vooral het beeld naar voren van een moeder die haar tijd vooruit was. Heleen beschreef haar als vrijgevochten en onafhankelijk. Iemand die weigerde zich neer te leggen bij het traditionele lot dat veel vrouwen in die periode als vanzelfsprekend kregen voorgesteld. Voor vrouwen die in de jaren 50, 60 en 70 volwassen werden, was de ruimte om een zelfstandig professioneel bestaan op te bouwen nog beperkt. Het huwelijk en het gezin golden vaak als de belangrijkste bestemming, terwijl ambitie, carrière en publieke zichtbaarheid eerder werden gezien als uitzonderingen dan als volwaardige levenskeuzes. Alice Oppenheim verzette zich niet noodzakelijk met grote publieke verklaringen tegen deze maatschappelijke orde. Haar verzet zat vooral in de keuzes die zich maakte. Zich wilde werken, zich intellectueel ontwikkelen, verhalen onderzoeken en actief deelnemen aan het publieke leven. Door zichtbaar te zijn in de media, maar zich tegelijkertijd niet te laten beperken tot haar uiterlijk of haar rol als omroepster, gaf zich een eigen invulling aan vrouwelijke onafhankelijkheid. Volgens haar dochter heeft die houding grote invloed gehad op haar eigen leven en op dat van veel vrouwen uit haar generatie. Doordat Alice zich niet schikte in het traditionele beeld van de vrouw, hielp zich ruimte te creëren voor anderen. Haar voorbeeld maakte duidelijk dat vrouwen zelf konden bepalen welk werk zich wilden doen en hoe zich hun leven wilden inrichten. Die betekenis gaat verder dan één familie of één mediacarrière. Zich maakt deel uit van een bredere ontwikkeling waarin Nederlandse vrouwen steeds nadrukkelijker hun plaats opeisten binnen het onderwijs, de journalistiek, de politiek en het openbare leven. De invloed van dergelijke pioniers is vaak moeilijk zichtbaar te maken. Zich wordt niet altijd vastgelegd in officiële onderscheidingen, kieskieschers of grote historische gebeurtenissen. Toch kan een vrouw, door consequent haar eigen weg te volgen, de grenzen van het mogelijke verschuiven. Oppenheim liet zien dat een vrouw tegelijkertijd professioneel, kritisch, ambitieus en zelfstandig kon zijn. Zich bewees dat publieke zichtbaarheid niet hoefde te betekenen dat iemand zich volledig moest aanpassen aan het beeld dat anderen van haar hadden. Dat onderscheid tussen buitenkant en werkelijkheid speelde een belangrijke rol in haar levensvisie. Haar dochter herinnerde aan een les die zich van haar moeder had meegekregen. Niets is volledig zwart of wit en de buitenkant laat nooit het hele verhaal zien. Die overtuiging zegt veel over Oppenheims persoonlijkheid. Zich keek verder dan eerste indrukken en eenvoudige oordelen. Mensen waren volgens haar complexer dan het beeld dat zich naar buiten toe lieten zien, en gebeurtenissen konden zelden vanuit een enkel perspectief worden begrepen. Deze gedachte kreeg later ook betekenis binnen haar journalistieke werk. Journalistiek vraagt immers om het onderzoeken van wat achter een eerste indruk verborgen blijft. Het vak verlangt dat een verslaggever vragen stelt. Tegenstrijdigheden onderzoekt en voorkomt dat mensen of gebeurtenissen tot eenvoudige etiketten worden gereduceerd. In dat opzicht ligt de persoonlijke levensles van Oppenheim nauw verbonden met haar professionele houding. Haar overlijden roept daarom niet alleen herinneringen op aan de goede jaren van de klassieke Nederlandse omroep, maar nodigt ook uit tot een breder reflectie op de positie van vrouwen in de media. In de periode waarin Oppenheim haar loopbaan begon, waren vrouwen weliswaar zichtbaar op televisie, maar vaak voornamelijk in zorgvuldig afgebakende rollen. Zij moesten representatief, vriendelijk en betrouwbaar zijn, terwijl de belangrijkste inhoudelijke en bestuurlijke beslissingen veelal door mannen werden genomen. Oppenheim liet zich niet blijven tot die representatieve functie beperken. Hoewel het publiek haar aanvankelijk vooral kende als televisieomroepster, wilde zich ook zelf verhalen onderzoeken, schrijven en redactionele verantwoordelijkheid dragen. Haar latere overstap naar de journalistiek was daarom meer dan een gewone carrière switch.
Het was een boos keuze voor een hodelijke zeggenschap en professionele verdieping. Juist daardoor kreeg haar levensloop achteraf een bijzondere betekenis. Zich begon in een functie waarin haar gezicht en stem centraal stonden, maar ontwikkelde zich tot een journaliste die zich bezighield met de inhoud achter de beelden. Daarmee doorbrak zich stap voor stap de grenzen die vrouwelijke mediaprofessionals in haar tijd werk worden opgelegd. Voor haar familie blijft Alice Oppenheim in de eerste plaats. Een moeder, grootmoeder en geliefde die een blijvende persoonlijke leegte achterlaat. Voor de Nederlandse media vertegenwoordigt zich een generatie die de basis legde voor veel van de verschillende die later vanzelfsprekend zouden lasken. Haar leven laat zien dat maatschappelijke verandering niet altijd begint met luid protest. Soms begint zich met iemand die eenvoudigweg weigert zich neer te leggen bij wat anderen voor haar hebben bedacht. Met het overleden van Alice Oppenheim verliest Nederland dan ook meer dan een voormalige omroepster. Het verliest een vrouw die haar eigen leven vormgaf volgens haar overtuigingen en die daarmee, bewust of onbewust, de weg verbreidde voor vrouwen die naar haar kwamen. Haar stem is verstomd, maar de vrijheid waarvoor zich koos en het voorbeeld dat zich gaf, bleef een onderdeel van haar nalatenschap. Die keuze om zich niet te laten vastleggen in één rol wordt in de loop van Alice Oppenheims carrière-steeds door de lichter zichtbaar, waar zich voor het grote publiek aanvankelijk vooral bekend wordt als televisieomroepster bij de AVRO, groeide zich achter de schermen en buitenbeeld wordt tot een veelzijdige mediaprofessional met een with gesproken belangstelling voor journalistieke inhoud. Haar loopbaan laat zien hoe zich stap voor stap losmaakte van het traditionele beeld van de omroepster als uitsluitend representatief gezicht van een zender. Aan het einde van de jaren 60 begon Oppenheim bij de AVRO, in een periode waarin televisie nog een bijzondere en bijna plechtige plaats in binnen het Nederlandse gezinsleven. Er waren aanzienlijk minder zenders dan tegenwoordig en bekende omroepsters werden daardoor snel nationale persoonlijkheden. Zich kondigden programma's aan, informeerden kijkers over wijzigingen en vormden de menselijke verbinding tussen de omroep en het publiek. Hun optreden moest verzorgd, betrouwbaar en beheerst zijn. Elke verspreking, verkeerde timing of onverwachte technische storing kon onmiddellijk door een groot deel van Nederland worden opgemerkt. Oppenheim functioneerde overtuigend binnen die welzende omgeving. Haar aanwezigheid voor de camera straalde rust en professionaliteit wit. Maar juist haar latere loopbaan maakt duidelijk dat ze zichzelf niet uitsluiten zag als iemand die teksten voorlas of programma's aan elkaar praatte. Achter de netpresentatie schuilde een vrouw die vragen wilde stellen, onderwerpen wilde begrijpen en zelf invloed wilde hebben op de inhoud die aan het publiek wordt aangeboden. Dat bleek ook uit haar werk voor de radio. Zich presenteerde onder meer Jumbo Set en Slag Beach Newsport. Programma's waarin andere kwaliteiten werden gevraagd dan bij een korte televisieaankondiging. Op de radio moest zich volledig vertrouwen op haar stem, haar voorbereiding en haar vermogen om sfeer, informatie en gesprek samen te brengen. Zonder visuele ondersteuning werd taal het belangrijkste instrument. Dat vereiste niet alleen presentatiewaardigheid, maar ook inhoudelijke betrokkenheid en gevoel voor journalistieke relevantie. Radio bood Oppenheim waarschijnlijk meer ruimte om haar nieuwsgierigheid te tonen. Een radiopresentator kon langer bij onderwerpen stilstaan, gasten ondervragen en context bieden. Voor iemand die niet tevreden was met uitsluitend de buitenkant van het mediavak, moet dat een belangrijke ontwikkeling zijn geweest. De stap van televisieomroepster naar radiopresentator maakte zichtbaar dat zich breder wilde ontwikkelen en haar professionele identiteit niet wilde laten beperken door het beeld dat het publiek van haar had gevormd. In 1976 verliet zich de AVRO als omroepster. Dat moment kan worden gezien als een beslissend keerpunt. Voor veel bekende televisiegezichten zou een vertrek uit beeld het begin van een terugtrekking uit de media hebben betekend. Bij Oppenheim gebeurde het tegenovergestelde. Zich koos voor een journalistieke loopbaan waarin onderzoek, analyse, schrijven en redactionele verantwoordelijkheid steeds belangrijker worden. Zich ging werken voor Elsevier's magazine, een publicatie die bekend stond om achtergrondverhalen, politieke beschouwingen en maatschappelijke analyses. Daarmee begaf Oppenheim zich in een journalistieke omgeving waarin niet haar uiterlijk of herkenbaarheid, maar haar vermogen om informatie te verwerken en verhalen helder op te bouwen centraal stond. Deze overstap was betekenisvol. Zich verwilde de zichtbaarheid van televisie voor een vakgebied waarin kritisch denken, brononderzoek en inhoudelijke precisie bepalend waren. Later werkte zich ook voor de NOS en de TROS. Daarmee bleef zich nou verbonden met de omroepwereld, maar vanuit een andere positie. Zich kende de mechanismen van televisie en radio inmiddels, van binnenuit en kon die ervaring combineren met haar journalistieke ontwikkeling.
Die dubbele achtergrond moet haar tot een waardevolle professional hebben gemaakt. Zich begrip zou wat een publiek nodig had als hij een journalistiek verhaal zorgvuldig moest worden opgebouwd. Daarna schreef Oppenheim voor de groene Amsterdammer en HP de Tijd. Deze bladen stonden bekend om hun aandacht voor verdieping, maatschappelijke ontwikkelingen en kritische beschouwing. Dat zich voor de gelijkheid in lopende media werkte, onderstreept haar brede inzetbaarheid. Zich kon zich bewegen tussen omroepjournalistiek, tijdschriftartikelen en redactioneel werk zonder zich volledig aan een stijl of politieke omgeving te binden. Die veelzichtigheid is een belangrijk onderdeel van haar nalatenschap. Oppenheim past niet binnen een eenvoudig profiel. Zij was niet alleen de voormalige omroepster die later wat journalistieke opdrachten aannam. Haar carrière toont een veel serieuzere ontwikkeling. Zij bouwde een nieuw professioneel bestaan op waarin inhouden en alles steeds meer centraal kwamen te staan. Daarmee bewees zich dat een mediacarrière niet statisch hoefde te zijn en dat publieke bekendheid kon worden omgezet in journalistieke diepgang. Een bijzonder onderdeel van haar loopbaan was haar betrokkenheid als redacteur bij Vinger aan de Pols, het medische en maatschappelijke televisieprogramma van de AVRO. Achter de schermen werkte zich mee aan onderwerpen die vaak direct ingrepen in het leven van gewone mensen. Gezondheid, ziekte, medische ethiek en persoonlijke ervaringen stonden centraal. Zulke thema's vereisten grote zorgvuldigheid, menselijkheid en journalistieke verantwoordelijkheid. Als redacteur moest Oppenheim verhalen selecteren, informatie controleren, gesprekken voorbereiden en beoordelen hoe gewone onderwerpen op een evenwichtige manier konden worden gepresenteerd. Dat werk stond verre van de relatief korte aankondigingen waarmee zij ooit op televisie was begonnen. Tegelijkertijd vormde het een logisch vervolg op haar overtuiging dat de buitenkant nooit het volledige verhaal vertelt. Juist binnen medische journalistiek gaat achter een diagnose, behandeling of televisiebeeld altijd een menselijk verhaal schuil. Hier kwam haar persoonlijke levensvisie samen met haar professionele ontwikkeling. Zij leek geïnteresseerd in de werkelijkheid achter publieke beelden, achter functies en achter eerste indrukken. Waar zich ooit zelf als een verzorgd televisiebeeld wordt bekeken, ging zich later actief op zoek naar de complexiteit die achter zulke beelden verborgen lijdt. Die verschuiving van zichtbaarheid naar verdieping maakt haar loopbaan bijzonder. Ook in bredere zin zegt haar carrière veel over de ontwikkeling van vrouwen in de Nederlandse media. In de jaren waarin Oppenheim begon, werden vrouwen relatief vaak ingezet als presentatrice, omroepster of gastvrouw. De inhoudelijke macht lag meestal elders. Redacties, hoofdredacties en programmaleidingen werden grotendeels door mannen gedomineerd. Vrouwen waren zichtbaar, maar hadden minder vaak invloed op de keuze van onderwerpen, de toon van een programma of de journalistieke richting. Door journalist en redacteur te worden, bewoog Oppenheim zich van de voorkant van het scherm naar de plek waar inhoudelijke beslissingen werden genomen. Zij nam daarmee verantwoordelijkheid voor meer dan haar eigen presentatie. Zij werkte mee aan de verhalen, de duiding en de selectie van onderwerpen. Dat was niet alleen een persoonlijke stap vooruit, maar ook een voorbeeld van de geleidelijke verschuiving die binnen de media plaatsvond. Haar carrière wordt zo een bewijs van voortdurende ontwikkeling. Zij koos niet voor de veiligheid van een vertrouwd imago, maar bleef zichzelf opnieuw uitvinden. Televisie, radio, tijdschriften en redactie vormden geen losse onderdelen, maar opeenvolgende fasen in een zoektocht naar meer inhoudelijke vrijheid. Elke stap bracht haar verder weg van het beeld dat anderen van haar hadden bepaald en dichter bij het werk dat zij zelf wilde doen. Juist daarom verdiend Alice Oppenheim herinnerd te worden als meer dan een bekend gezicht uit het verleden. Zij was een vrouw die haar publieke positie gebruikte als vertrekpunt, niet als een station. Haar werk laat zien dat journalistieke geloofwaardigheid niet ontstaat door bekendheid alleen, maar door nieuwsgierigheid, discipline en de bereidheid om telkens opnieuw achter de zichtbare werkelijkheid te kijken. Die bereidheid om steeds opnieuw achter de zichtbare werkelijkheid te kijken, vormt misschien wel de belangrijkste sleutel tot het begrijpen van Alice Oppenheims nalatenschap. Haar betekenis ligt niet uitsluitend in de programma's die zich presenteerde, de redacties waarvoor zich werkte of de artikelen die zich schreef. Haar werkelijke invloed schuilt in de manier waarop zich haar leven en loopbaan vormgaf. Onafhankelijk, nieuwsgierig en zonder zich volledig te onderwerpen aan de verwachtingen van haar tijd. Voor haar dochter Heleen Minderaa was Alice in de eerste plaats een moeder die haar leerde dat de wereld zelden eenvoudig in goed of fout, sterk of zwak, succes of mislukking kan worden verdeeld. De gedachte dat niets volledig zwart of wit is en dat de buitenkant nooit het hele verhaal vertelt, was meer dan een persoonlijke overtuiging. Het was een levenshouding die diep verweven raakte met haar journalistieke identiteit.
Die houding is essentieel binnen een vak waarin snelle conclusie is vaak aantrekkelijker zijn dan ingewikkelde waarheden. Een journalist die werkelijk wil begrijpen wat er gebeurt, moet bereid zijn om voorbij de eerste indruk te gaan, tegen strijdigheden die onderzoeken en ruimte te laten voor Twitchvel. Oppenheim ligt juist daarin haar kracht te vinden. Zij zag mensen niet als eendimensionale figuren en gebeurtenissen niet als eenvoudige verhalen met duidelijke helden en schuldigen. Achter ieder publiek beeld zocht zich naar de menselijke werkelijkheid. Dat uitgangspunt krijgt extra betekenis wanneer haar eigen loopbaan wordt bekeken. Jarenlang was zichzelf een publiek gezicht. Kijkers zagen een verzorgde, beheerste en professionele televisieomroepster. Voor wel zal dat beeld lange tijd bepalen zich geweest. Toch leert haar verdere carrière zien hoe beperkt zo'n buitenkant kan zijn. Achter de omroepster bevond zich een journalist, een redacteur, een kritische denker en een vrouw die voortdurend op zoek was naar meer inhoudelijke autonomie. Daarmee werd haar leven bijna een illustratie van de les die ze zelf doorgaf. Wie alleen naar haar televisieoptredens keek, zag slechts een deel van het verhaal. Wie haar hele loopbaan overziet, ontdekte een veel complexer portret. Dat van een vrouw die publieke bekendheid niet als een doel beschouwde, maar als vertrekpunt voor verdere ontwikkeling. Ook haar rol in de emancipatie van vrouwen werd een daarbij bijzonder aandacht. Alice Oppenheim behoorde tot een generatie waarin vrouwelijke zichtbaarheid in de media nog vaak gepaard ging met strikte verwachtingen. Vrouwen mochten in beeld komen, maar werden regelmatig beoordeeld op uiterlijk, houding en aantrekkelijkheid. Hun inhoudelijke kennis of professionele ambitie kreeg minder vanzelfsprekend erkenning. Oppenheim doorbrak dat patroon niet met een spectaculair daad, maar door consequent aan de keuzes te maken. Zij bleef niet binnen de grenzen van het scherm, maar ging schrijven, onderzoeken en redigeren. Zij verplaatste zich naar functies waarin inhoudelijke invloed belangrijker was dan presentatie. Juist die geleidelijke verschuiving maakte haar voorbeeld krachtig. Zij toonde dat vrouwen niet alleen het gezicht van de media konden zijn, maar ook de verhalen konden bepalen die werden verteld. Voorlater generaties, vrouwelijke journalisten en programmamakers werd die mogelijkheid steeds vanzelfsprekender. Toch is het belangrijk te erkennen dat die vanzelfsprekendheid mede tot stand kwam dankzij vrouwen die eerder risico's namen. Vrouwen die een vertrouwde positie verlieten. Nieuwe professionele terreinen betraden en weigerden hun ambities te verkleinen om aan maatschappelijke verwachtingen te voldoen. In de woorden van haar dochter klinkt daarom niet alleen persoonlijk verdriet, maar ook historische erkenning. Heleen benadrukte dat haar moeder de weg heeft gemaakt voor haar en voor veel vrouwen van haar generatie. Dat betekent niet dat Alice Oppenheim alleen verantwoordelijk was voor grote maatschappelijke veranderingen, maar wel dat haar persoonlijke keuzes deel uitmaakten van een bredere beweging. Iedere vrouw die zichtbaar een ander leven leidde dan van haar wordt verwacht, hielp de grenzen van het mogelijke te verleggen. Haar nalatenschap is daarmee zowel individueel als collectief. Individueel, omdat zich een eigenzinnige en veelzichtige loopbaan opbouwde. Collectief, omdat haar levenshouding aansluit bij de emancipatie van vrouwen in Nederland, zich maakte deel uit van een generatie die de overgang belichamde van vrouwelijke aanwezigheid naar vrouwelijke zeggenschap. Tegelijkertijd werd haar journalistieke werk in beoordeling die losstaat van symboliek. Oppenheim werkte voor uiteenlopende media en wist zich telkens aan te passen aan de vormen van verslaggeving. Zich bewoog tussen televisie, radio, tijdschriften en redactioneel producties. Dat vraagt om flexibiliteit. We kennis en een scherp gevoel voor publiek en context. Haar betrokkenheid bij programma's als Vinger aan de Pols onderstreept bovendien haar belangstelling voor onderwerpen waarin maatschappelijke betekenis en persoonlijke kwetsbaarheid samenkwamen. Medische journalistiek vraagt om meer dan feitelijke correctheid. Het vereist empathie, zorgvuldigheid en het vermogen om moeilijke verhalen te vertellen zonder mensen te reduceren tot hun ziekte of probleem. Juist daar zal haar overtuiging over buitenkanten opnieuw een rol hebben gespeeld. Een patiënt is meer dan een diagnose, een publieke figuur meer dan een imago en een gebeurtenis meer dan een krantenkop. Door die complexiteit serieus te nemen, wordt journalistiek menselijker en betrouwbaarder. In een tijd waarin het medialandschap steeds sneller, scherper en vluchtiger is geworden, klinkt haar levensles bijna als een waarschuwing. Social media en nieuwskanalen belonen snelheid, emotie en duidelijke tegenstellingen. Mensen worden in seconden beoordeeld en verhalen gereduceerd tot beelden of korte uitspraken. Nuance raakt gemakkelijk verloren. De nalatenschap van Alice Oppenheim herinnert eraan dat journalistiek juist weerstand moet bieden aan die versimpeling. De taak van een journalist is niet alleen om zichtbaar te maken wat er gebeurt, maar ook om te onderzoeken waarom het gebeurt.
welke belangen een rol spelen en welke stemmen buitenbeeld blijven. In dat opzicht blijft haar visie opmerkelijk actueel. Voor haar familie heeft haar overleden, vanzelfsprekend een veel, persoonlijkere betekenis. Publieke erkenning kan het verlies van een moeder, grootmoeder of dierbaar niet verzachten. Achter de mediapionier stond een vrouw met relatives, herinneringen, twijfels en overtuigingen die slechts gedeeltelijk voor het publiek zichtbaar waren. Juist dat gegeven past bij haar eigen boodschap. Ook haar leven kan niet volledig worden samengevat in functies, jaartallen of mediaprestaties. De echte Alice Oppenheim bestond eveneens uit gesprekken, familiebanden, persoonlijke keuzes en momenten die nooit in een archief zullen verschijnen. Haar publieke carrière vertelt een belangrijk verhaal, maar nooit het volledige verhaal. Toch blijft wat wel zichtbaar is voldoende om haar betekenis te erkennen. Alice Oppenheim was een vrouw die zich niet liet vastzetten in een beeld. Ze durfde te veranderen, verantwoordelijkheid te nemen en nieuwe professionele wegen in de slag aan. Ze maakte van haar bekendheid geen comfortabele bestemming, maar een springplank naar een hodelige verdieping. Met haar overleden verdwijnt een vertegenwoordiger van een inmiddels grotendeels verdwenen omroeptijdperk, maar haar betekenis blijft voortleven in een mediawereld waarin vrouwen vandaag veel meer mogelijkheden hebben om als presentator, verslaggever, hoofdredacteur en programmamaker hun stempel te drukken. Alice Oppenheim laat daarom geen luidruchtige, maar wel een doorzame erfenis achter. Een erfenis van vrijheid, nuance en professionele moed. Ze liet zien dat onafhankelijkheid niet altijd zichtbaar hoeft te worden en grote worden. Soms zit zich in de keuze om een veilige rol los te laten. Worden de kinderen dan anderen verwachten en trouwde blijven aan de overtuiging dat achter iedere buitenkant een dieper verhaal schuil gaat. Het overleden van Alice Oppenheim betekent het afscheid van een vrouw die veel meer was dan een vertrouwd gezicht uit de beginjaren van de Nederlandse televisie. Zij was een nieuwsgierig journalist, een onafhankelijke denker en een pionier die weigerde zich te laten beperken door de verwachtingen van haar tijd. Haar loopbaan liet zien dat een vrouw niet alleen zichtbaar kon zijn in de media, maar ook inhoudelijke verantwoordelijkheid kon nemen, kritische vragen kon stellen en zelf kon bepalen welke richting haar leven uitging. Haar belangrijkste nalatenschap ligt misschien wel in de overtuiging dat niets volledig zwart of wit is en dat achter iedere buitenkant een verhaal schuil gaat dat het verdient om zorgvuldig te worden onderzocht. Die gedachte blijft waardevol, niet alleen voor journalisten, maar voor iedereen die probeert mensen en gebeurtenissen werkelijk te begrijpen. Alice Oppenheim zal worden herinnerd als een vrouw die haar eigen weg koos en daarmee ruimte creëerde voor de generaties die na haar kwamen. Wat is uw herinnering aan Alice Oppenheim en aan de periode waarin omroepsters nog een vertrouwd onderdeel waren van de Nederlandse televisie? Deel uw mening en herinneringen in de reacties. Vond u dit verhaal interessant en wilt u meer uitgebreide portretten, analyses en bijzondere verhalen uit de wereld van Nederlandse televisie en bekende persoonlijkheden zien? Vergeet dan niet om deze video een like te geven, u te abonneren op het kanaal en de meldingen in te schakelen. Zo mist u geen van onze volgende video's. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende aflevering.